YellowClan, net aangekomen hier in Terneuzen. Hebben jullie er zin in? Ja, dit was een lange rit, maar we hebben er nu zeker zin in. Het was inderdaad een lange rit en we hebben er inderdaad zin in. Waar komen jullie vandaan dan? Wij komen Purmerend, Amsterdam en Amersfoort. Ja, het is allemaal heel ver weg van Terneuzen. Maar ik bedoel, het is net als met een lekker snoepje. Als je er heel lang op wacht, dan is het alleen maar lekkerder. Dus wij verwachten eigenlijk dat deze show ook gewoon nog toffer wordt, omdat we gewoon heel lang erover hebben moeten doen. Wat een knaller. Ik wilde nog iets. Lekker, Ton. Een beetje over de rit of zo. We hebben gelukkig kunnen overnachten in de buurt van Breda onderweg. Dat heeft het een beetje. Het zijn gisteravond al aangereden. En ja, ik heb er wel zin in ieder geval. Want iedereen had al gezegd dat ze zin hadden, maar ik niet. En dat vond ik wel jammer. Het lijkt of ik er geen zin in heb. Jullie wel. Alsof jij een beetje. Ik heb er wel. Ja, maar ik heb ook lang gegeven, maar ik heb er ook zin in. Wat kunnen we verwachten vandaag? Want wat gaan jullie allemaal doen? Nou, in ieder geval, we gaan het sowieso vieren dat het gewoon dat het ook goed is gegaan. Want we hebben de hele weg de rit, ja. We hebben geen ongeluk gemaakt. We hebben tolwegen kunnen betalen. Net wel. Gepast, gelukkig. We hadden één tolweeg zelfs hadden we iets te weinig. Ze hebben gematst. We moeten straks op de terugweg even pinnen. En dan kunnen we daar. Moeten we iets meer betalen weer op de terugweg? En dan mogen we terug. Wij gaan die route niet vermijden. Ja. Het scheelt toch wat €2 of zo. Het houdt er wel over. Wat moeten we dat doen? Maar. Ik weet niet of in Terneuzen de film Lord of the Rings bekend is. Is dat een bekende film ook in Terneuzen? Ja, zeker. En de weg hier naartoe leek een beetje op die film, had ik soms het gevoel. Ja, zeker. Nee, we gaan hier zo meteen gaan we die ring in het vuur gooien, zeg maar. Ik denk dat onze muziek ook wel een beetje ook in die stijlen gaan vallen vandaag. Toch? Beetje. Ja, hobbits. Af en toe wordt het zwaar. Af en toe denk je van, wanneer houdt het op? En er zijn ook momenten dat het juist de euforie heel erg overneemt. Van ja, we zijn er nu eindelijk. En laten we de ring ook gewoon in de vulkaan gooien. En ervoor zorgen dat iedereen veilig is. In the world of wall war. Oh, dit is niet natuurlijk een ring voor je vinger. Dit is gewoon een kokring van Niels. Dus, ja. Dus wij zijn denk ik ook blij zien. Want hij houdt hem de hele tijd vast. Hij wil hem niet loslaten. Maar laten we gewoon ook nog één serieuze vraag doen. Dat gewoon, weet je. Kom maar, één goede serieuze. Eén serieuze vraag dan nog. Zijn jullie misschien bezig met nieuwe muziek? Kunnen we nog iets verwachten in de toekomst? Het is leuk dat je het zegt. We hebben net heel veel nieuwe platen gehoord op de reis hier naartoe op de radio. Heel veel inspiratie op gedaan. Dus zeker kan je een hoop nieuwe muziek verwachten. Eigenlijk mede door Terneuzen en de rit er naartoe. Oh, we hebben Studio Brussel geluisterd. Ja, stuur me nu. Best wel een goede zender is dat. Hey, op de terugweg ga je natuurlijk intunen op Terneuzen FM, toch? Ja, Terneuzen 105.8, 106.1. Hè? Gooi ik zo eventjes. Hoe weet je toch, hè? Hoe ik dat weet? Ja, jullie hebben all over the place stickers. Onderweg hier naartoe zagen wij eigenlijk al vanaf een beetje rond Utrecht. Zagen we al stickers van Terneuzen. Ja, ik zag meestal 107.8. Die werkt het lekkerst voor mij. Ligt net welke radio je hebt. We zullen wat stickers meegeven. Dan kunnen jullie ook verder dan Terneuzen gaan spammen voor ons. Ja, want is het wel landelijk gewoon te luisteren? Terneuzen FM? Ja, via internet kun je het gewoon inschrijven. Wereldwijd. Dus moeten we het interview niet in het Engels doen dan? Dus ga naar www.terneuzenfm.nl, dan kun je alles vinden. Ja, en anders als we dit doen gewoon in de ether, dan houdt het gewoon een 10 minuten op, toch? Het ligt eraan waar je naartoe rijdt. Ja, gewoon heel tijd rondjes rond Terneuzen rijden. Hey, jongens, succes met je optreden en bedankt voor het interview. Graag gedaan. Nooit genoeg. Het ultieme zomergevoel. Beleef je hier. Dit is Terneuzen FM.